Het is goed te zien dat er na de volle brand van nacht van het gebouw ijs net volle meer stiet door de gevel. Dat die mogelijk net sloopt wordt, vindt Johan Dalstra, voorzitter van de historische vereniging uit Levet, mooi nice. Wij hopen dat het onderzoek dan uitwijst dat die steen blijven kan. Als het net kan, ja, dan is dat heel jammer. Dan vind ik wel dat ze het schil bovenin bewaren moeten en die zullen eventueel hier op een schans iets mee gebeuren kunnen. Maar in eerste instantie moet de gemeente ervoor gaan dat die gevel blijft. Want dit is gewoon een historisch pareltje wat bij Huizum en bij Ljouwert zit. Dalstra had een boek schreven over de skiertens van de schans. Het aanbaande gebouw zou nevens hem een nieuwsgierig verliezen hebben. Nou, we staan hier bij een van de oudste gevels van de Scrans. Een Scrans die in 1650 in feite opgebouwd is. En dit is een gevel uit 1902. En als die verlen dan jouwt dat een probleem, vind ik, van zo'n hele mooie, deftige statige stritten. Het is gebouwd door de rijwielfabrikant Argelo. Die had er dus een fietsenzaak inhoorn aan de voorkant en achterin hier de fabriek. En vandaar die chill. En die moeten dan uitbeelden dat we in feite een soort reclame al van hier zit een fietsenfabriek. De brandwacht is van de middag nog druk met het naaiblussen. En de technische recherche doet onderzoek naar mogelijke oorzaken van de brand. De resultaten daarvan werden het eerder als eind van de week verwachten. Er is nog hield een soort belangstelling voor het zwarte skelet in de drokke winkelstritten. Het was een beste fik, mag ik zeggen. Ja. En dat midden in de binnenstad met de nodige risico's. De stenen zijn stukken afgebrokkeld, zou ik maar zeggen. Hè? Dus dat is eigenlijk wel. En er hebben ook nog tegels gezeten, die zijn er ook af. Maar misschien kan je het in de stijl doen met die wielen, met die vleugels, hè, dat het toch weer in die stijl komt. De Scrans bloedt voor eerst aanzetten voor het meeste verkeer. Alleen de fietsers kennen de deel.